Wie graag dikke verf wil maken, dan kan dat door gebruik te maken van zand. Zo rivierzand, zandbakzand. In combinatie met plakkaatverf. Kijk, ik heb hier 2/3 zand. Ik heb wat zand. En ik beschouw dat als 2/3. En ik ga daar plakkaatverf aan toevoegen. Ik doe er ongeveer zo'n 1/3 verf bij. Zo. Ongeveer. En dat ga ik dan mengen. En dan daardoor bekom je dan een papje. En een dikke brei. Heel dik zo. Nu zou je ervoor kunnen kiezen om te zeggen van kijk, voor mij is dit op dit moment nog te veel. Dan kan je er ook nog altijd wat extra zand bij doen. Naar gelang hoeveel zand of hoeveel verf je wil gebruiken. Maar kijk, je ziet, het is wel een leuke substantie om iets mee te gaan doen. En dan kan je inderdaad gewoon op een blaadje papier, maar je voet ook op een stuk karton, hè. Neem je wat van die verf. Geef je elke leerling zo wat van die verf. En ja, dan kan je eigenlijk letterlijk met een penseel of met een lepel dat gaan openwrijven, daarmee gaan schilderen. Je ziet dat het zand blijft er goed aan kleven. Nu, ik zou niet aanraden om een hele dikke massa te laten hard worden, maar toch wel op een of andere manier een beetje te laten open wrijven. Je ziet, heel fijn kan je daar niet mee werken, maar toch wel tof. Hier zijn zo werken van een zekere kunstenaar, Kossoff, en die werkt ook met zo'n dikke verf. Kijk, met een lepel kan je ook misschien makkelijk openwrijven, kan je iets gladdere resultaten bekomen. Hè. Dus toch wel tof, denk ik, om verschillende kleuren op deze manier te gaan gebruiken en te mengen. Schilderen met zand.